Hallo allemaal, wij gaan vandaag samen de Manny-methode toepassen om twee touwen samen te voegen op een veilige manier. Wat hebben we daarvoor nodig? Twee touwen, een touwbrander of een keukenvuurtje, een aansteker is ook in orde, een schaar en een paracordnaald. Als eerste gaan we het uiteinde van het groene touw zoeken in dit geval en we gaan de kerndraden naar voren trekken. 5 cm is voldoende. We gaan deze afknippen, volledig. En we gaan de groene mantel van het touw naar boven halen, zodat we van boven een lege ruimte creëren. Deze ruimte gaan we nodig hebben, s'avonds, dus we gaan er ook voor zorgen dat we het bovenste rondje niet gaan platduwen of dichtbranden. We gaan er gewoon voor zorgen dat de rand goed gebrand is, zodat deze niet losrafelt. Dan zorgen we ervoor dat we aan de andere kant van het touw een puntje hebben, zodat we die kunnen opschroeven op de paracordnaald. Bij de blauwe gaan we exact hetzelfde doen. We gaan de kerndraad naar voren halen. We gaan deze afknippen. We gaan de blauwe mantel naar boven halen om een lege ruimte te creëren. Opnieuw gaan we het rondje wat branden zodat deze niet uitrafelt, maar we gaan hem niet dichtduwen. Ja. Nu gaan we het andere uiteinde van het touw zoeken. Hier zie je dat we daar al een puntje hebben gebrand. Dus dat is niet meer nodig. We gaan beginnen met het groene touw in dit geval. We gaan deze schroeven op onze paracordnaald. Tot nu toe weet ik geen andere methode om deze Manny-methode toe te passen. Dus ik bedoel daarmee dat ik niet weet of het ook kan zonder paracordnaald. Ik doe dit in ieder geval altijd met. En een paracordnaald op zich is eigenlijk niet zo duur, dus die kan je perfect aanschaffen. We gaan beginnen met het andere touw vast te nemen. We gaan onze paracordnaald met het groene touw door de mantel van het blauwe touw halen, langs één zijde. Het is heel belangrijk dat we niet langs de beide zijden doorgaan, maar we gaan langs één zijde erin en we komen buiten langs het gaatje dat we net hebben gemaakt, langs die ruimte wat we hebben leeggemaakt. Hier zie je dat we erdoor gaan trekken. Dit mag best ver. Je hebt eigenlijk maar een 5 of 10 centimeter nodig aan de andere kant om mee te werken dadelijk. Dus hier zie je hoeveel ik van het groene touw overlaat. En dit is eigenlijk de helft van de methode, dus we zijn al bijna klaar. Je ziet ook, het gaat redelijk snel en nu doe ik het nog op een rustige manier om het jullie uit te leggen. Maar als jullie dit thuis eenmaal onder de knie hebben, dan is het een heel makkelijke methode om toe te passen. En het is dan ook fijn om te weten dat deze de veilige methode is. Want als je bijvoorbeeld met een cobra-knoop werkt, dan wil je graag twee touwen bij elkaar voegen. En heel veel mensen zullen daar dan gewone touwen aan elkaar branden. Dit is niet veilig. Dus dit wil ik ten allen tijde aanraden om te voorkomen. Dit duurt even lang als ze aan elkaar branden en het mooi plat krijgen. Dus dan stel ik voor dat je deze methode toepast. We hebben nu het blauwe uiteinde gezocht wat we kunnen opschroeven. En je gaat zien dat ik een paar keer nodig ga hebben om het erdoor te krijgen. Omdat ik het puntje van de blauwe draad niet scherp genoeg had afgeknipt en het daardoor uit de naald vloog. We steken de naald dus weer langs, dit keer in het groene touw. Langs één zijde gaan we die erin steken en we gaan langs boven eruit komen. Heel belangrijk dat we er niet langs beide kanten door zitten. Hier zie je het nog eens. Dit is poging 1. Dus we gaan langs één zijde erin en langs boven komen we eruit. Je doet hier dus echt exact hetzelfde als dat je zou doen bij het andere touw. En daardoor ga je zien dat we dadelijk het spiegelbeeld gaan hebben van elkaar. We gaan die gewoon samentrekken en dan is de methode al afgerond. Dan heb je al twee touwen samengevoegd. Hier heb ik door dat ik het puntje dus scherper moet afknippen om het erop te kunnen draaien. Zo, nu zit hij stevig vast. Nu gaan we hem erdoor halen. Zo. Nu ga je dat spiegelbeeld zien waar ik het over had. Langs beide kanten zit het touw dus nu in elkaar vast. We gaan aanspannen en dit was het al. Dus we hebben op een paar minuten tijd de Manny-methode kunnen leren. En dit is een veilige methode voor halsbanden. Bij armbandjes maakt het niet veel uit of je ze samenbrandt of niet. Maar ik raad het aan om altijd via deze methode te doen. Want je weet nooit of de halsband veel gedragen gaat worden, ja of nee. Zelfs al zeg je, want het is enkel een huisband,
Zolang dat je een ring eraan hangt, is er de mogelijkheid om hem aan te lijnen. En dan zeg ik van gebruik de Manny-methode. Net zoals heel veel andere ervaren knopers. Ik wil jullie heel hard bedanken om nog eens te kijken naar mijn video's. Als er opmerkingen zijn of suggesties, mag je die altijd laten weten. Je mag ons ook altijd volgen op Instagram, Facebook. Op YouTube kan je ook abonneren. En we hopen dat we jou snel mogen terugzien bij een volgende video. Bedankt, dag!